Het is aardig druk bij de infojoen over de Sionsberg Dai. Mensen willen wel mooi praten en er binnen vragen. Hoe gaat het op oren plakken in het loon? Wat is rendabel en wat is er mogelijk? Wij hebben 50 voorbereidingsgesprekken, maar we hebben maar één dag, 17 januari, waarop we echt met elkaar samenkomen. Daar is een heel proces voor en dat leggen we vanavond dus ook uit. Om samen tot één plan te komen voor goede zorg in de regio. Een hele andere. Hoe kijken de specialisten hier tegenaan en vanuit welk ziekenhuis gaan ze werken? Er binnen ook twijfels bij deze procedure. Xavier de actiegroep Red de Sionsberg in het voor sceptisch over de inspraak. Nou, ik ben nog liever sceptisch. Ja, het gaat alweer over kaders en van die kaders moeten gebouwd worden. Daar kan het huis gebouwd worden. En wat wij uit de parsenberichten halen, is daar helemaal geen sprake van. De kaders zijn in principe wel dichttimmeren. En je had de curator ik zei van wat betreft de financiën is de uiterste grens bereikt. Nou weet je, de mensen hier, en terecht, dat zie je overal, bij dit soort processen zijn gewoon enorm geraakt en geschaad. Het vertrouwen is weg. En er zijn dingen gebeurd waardoor het vertrouwen weg is. Dus je kunt niet verwachten dat mensen ineens joepie de poepie roepen als zo'n proces komt. Het enige wat wij kunnen doen is het zo transparant mogelijk maken voor iedereen. De Sionsberg Dai op Santje Januari zal net makkelijk verrinnen, zei is de verwachting. Het wordt echt een Poolse landdag. Het is een dag waarop je de hele dag met elkaar aan het vergaderen bent. Maar het heeft wel een doel. Een goed plan voor zorg in de regio.